Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raad je op. Daarom had Europa hem zelfs ten doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie duurzaam wezen moet in 2020. Wienenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. De stap naar het echte maken van een windturbine, dat doe je eigenlijk niet en dat gebeurt eigenlijk nergens in de wereld. En dat gebeurt hier bij NAL wel. Niet alleen de studenten ontwerpen, niet alleen de windturbine, maar ze bouwen hem dus ook echt. En dan gaat het om echt de hele windturbine op een kleine schaal. En die wordt dan getest in de windtunnel van de Universiteit van Delft. De windturbinetechnologie is heel erg uitdagend. En daarnaast zie ik toch ook het maatschappelijk nut van windenergie. Ik heb die oliecrisis meegemaakt. Ik kan me nog herinneren hoe mensen destijds best een beetje in paniek waren. Er kwam een autoloze zondag. Gisteren heeft de regering besloten dat vanaf 7 januari benzine alleen nog op de bon te krijgen zal zijn. We moeten beseffen met elkaar dat we niet kunnen voortgaan met het verbruik van beperkte voorraden brandstoffen en grondstoffen, zoals we dat in de laatste kwarteeuw hebben gedaan. Stroom uit het stopcontact, dat is geen gegeven. Voor de meeste mensen is dat wel een gegeven, maar je moet beseffen dat daar echt wat voor nodig is. En ik denk dat windenergie echt kan bijdragen om de toekomstige energievoorziening te waarborgen. Het vermogen van een windturbine gaat ook met het kwadraat van de afmeting omhoog. Dus als je de afmeting verdubbelt, dan gaat het vermogen met een factor 4 omhoog. Dus dat pleit eigenlijk al voor grotere windturbines. Ja. Er is recent een studie van de Europese Unie uitgelekt en we hebben het altijd maar over subsidie van duurzame energiebronnen. Wat veel meer verborgen is dat ook nucleair en ook fossiel, ook die worden gesubsidieerd en dat gebeurt dan via belastingmaatregelen op een wat meer indirecte manier. Maar die studie van de Europese Unie laat zien dat bijvoorbeeld nucleair meer overheidsgeld krijgt dan alle duurzame energiebronnen bij elkaar. En voor fossiele energie is dat ongeveer gelijkwaardig. Dus het verhaal dat alleen duurzame energie wordt gesubsidieerd, dat wordt door deze studie toch ook al wat genuanceerd.